ben? Bijvoorbeeld, nou ik ben Fred Martens, ik kom uit Steenwijk aan Land. Ik ben daar de stadsomroeper van de gemeente. Ik probeer in Nederland een wereldkampioenschap te organiseren. En in 2011, en ik hoop dat iedereen in de hele wereld daaraan mee zou willen doen. En ieder hier in de omgeving en uiteraard uit de rest van Nederland is ook uitgenodigd voor dit prachtige festijn in 2011 in de gemeente Steenwijk aan Land. Ontzettend. Ja, ik hoop dat er een goede mag winnen van de PC. Ja. Oké, dat was het. Zo. Het is hartstikke leuk op de PC Friendship. Ja. Er is alles van te doen. Je krijgt hartstikke leuke dingen van Praat maar Fries.